En was een begin van mij, eind 1974, toen ik in Breda werd geboren en waar ik ook opgroeide. Mijn ouders heten Koos en Nifonne. En dit is mijn jongere zus, Rebecca. Ik wist niet dat ik autisme had. Ik was vrolijk, enthousiast en soms ook druk. Ik was ook vaak ziek door bronchitis en allergieën. Op school deed ik het goed, behalve bij gymnastiek. Ik had veel fantasie en verbeeldingskracht. Ik wist niet dat ik autisme had.